Mijn naam is Cornelis de Leen. Ik kom uit Oegstgeest, vlakbij Leiden. Daar ben ik geboren en getogen. Ik heb een lang leven al achter de rug als ondernemend en als ondernemend mens. En ik kwam in het diepste punt van de financiële crisis in aanraking met Success Resources die National Achievers Congress naar Nederland hebben gebracht. National Achievers Congress is iets speciaals. Dat moet je gewoon gezien hebben. Dat is zo mooi. Je ziet daar sprekers van over de hele wereld. Vorig jaar hadden we hele bekende sprekers. Het is zelfs in het nieuws geweest. En wat heel belangrijk is, dat het jezelf verandert. Dat je het jezelf inzichten geeft waar je misschien nooit op gekomen was. Kom met mij mee en zorg dat je erbij bent. National Achievers Congress in Amsterdam, dit jaar nog. Het zou heel leuk zijn als ik jou de hand mag schudden daar. Het is echt veranderend voor jouw leven.